keer hield zichzelf en gans nieuw wegenskeu gekocht. En lukt dan met te beroken. Hij zocht een wielendealer en op den was hij verkocht. Dat was heel gauw beklonken. Hij voelt zich niet meer 80 en duidt Max Verstappen af. Hij vindt je allemachtig leuk, die doet nog gegen dag. Springsled op Kiejoet, onze werker in wie onze Max Verstappen. Zelfs in zijn voor- en achterhoed, jij bent met alle kilometers op de lappen. Springsled op Kiejoet, hij duwt op de pedalen met alle twee erbij. Hij scheert het shirt, smikt op tussendoet, net wie de Formule 1. La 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 la. Met de vaste loven en nu werken op het gas. Hij is niet in te houden. Hij geeft en op zijn allerhelst is iedereen de baas. En lukt hem flink te strollen. Steeds sneller en steeds heller.